also kann man selber mal und spannend, das muss man mal zu sehen. Ja. Moin. Ja, internet. Heute is het radio en als ik de achterkant van de zeescherm heb, daarvoor, dat is bijna net in orde, niet? Weet ik niet, voor mij zijn ze er wel echt, maar ik weet niet waar. Oh, zie ik niet hoe staan, allemaal Duits, maar ja, die alweer. Misschien staan ze ergens anders, weet ik niet. Geen idee. Je ziet daar niks, hè?
wel een beetje scheef, hè? Zijn gedrukt hier. Ik heb een reiskaart genomen van NS. Het is nog eenmalig, hè? Dat is toch niet duur. Aan de andere kant van de rijden zit wel ga ik op kijken. Spring maar even naar beneden. Nou, ik ben naar die gegaan. Dat is dan heel hoog.
Ja.